Ik ga 2 stukjes voorzingen. Mega cool natuurlijk, maar het was ook een bewuste keuze om het Warmtenet-initiatief vandaag te lanceren op een basisschool. Dus de generatie die hier nu op school opgroeit, als die straks hier ook in de wijk blijven, hebben zij het profijt van het warmtenet wat hier aangelegd gaat worden. Groep 8 worstelde zich door de toespraken heen. Tienduizenden woningen moeten op termijn verwarmd worden door zo'n warmtenet. En het principe kun je natuurlijk uitleggen met een filmpje van de gemeente. Een warmtenet gebruikt restwarmte van bedrijven om huizen te verwarmen. Maar je kunt het ook duidelijk laten maken door Noor en Samio van groep 8. Hier zie je Gemelot. En hier zijn allemaal buizen wat de kinderen hebben gemaakt hier op deze school. Dan zie je hier ook de supermarkt. En eigenlijk stroomt het warmte door de buizen. Nou, eigenlijk dat het goedkoper wordt, dat de school minder hoeft te betalen en zo. Ja, deze school wordt ook onderdeel van de pilot. In de pilot gaan we onderzoeken of het financieel en technisch haalbaar is om hier een warmtenet aan te leggen in Geleen-Zuid. En dan wordt er in december een keuze gemaakt of dat allemaal haalbaar is en dan komt er een go-no-go moment. Dan is het podium nu voor Liana en dan mogen jullie ondertussen ondertekenen. 10 Limburgse gemeenten tekenen dan een akkoord samen met de provincie, met Enexus en Energiebeheer Nederland. Waar dit succesvol maakt is de samenwerking. We zijn hier met alle publieke partners bij elkaar en zetten schouders eronder om dat warmtenet te gaan realiseren. En zo keert de energieinfrastructuur terug in publieke handen. Gemeente en provincie willen met deze proef onderzoeken of een warmtenet veel breder kan worden uitgerold in Limburg. Nou, het is cruciale infrastructuur voor ons land, voor onze provincie. En je hebt gezien dat de afgelopen jaren echt te weinig in geïnvesteerd is. En daarom is het van belang dat we nu juist die stap naar voren zetten. En dat de overheid zich ook realiseert dat het cruciaal is voor woningbouw, voor economie, voor de toekomst van ons bedrijfsleven. Dat zij die investeringen ook gaan doen. De ondertekenaars poseren dan voor de foto. Liana doet nog even Amy Winehouse. Toptalent, toptalent. Ik ging achter haar staan en ik denk van nou weet je, als zij straks beroemd wordt kan ik zeggen van ik heb haar gekend. Voor zoveel belangrijke mensen heb ik het niet echt gedaan. Dit was mijn eerste keer. Maar ja, ik denk wel dat ik het wel goed heb gedaan.